Vandaag is het dinsdag, 21 juli. Ik ben vroeg opgestaan, om 8 uur. Het plan van vandaag: fietsen buiten de stad, de polder in. Ik heb brood en water ingepakt en mijn fiets gecontroleerd. De banden waren een beetje zacht. Om 9 uur ben ik vertrokken, richting het noorden. Utrecht werd al snel groen. Weilanden, koeien, een paar boerderijen langs de weg. Na een half uur zag ik de eerste windmolen. Groot en wit, langzaam draaiend tegen de blauwe lucht. Ik ben even gestopt om een foto te maken. Het was zo stil daar. Alleen de wind en een paar vogels boven het water. De weg langs de dijk was smal, maar rustig. Af en toe kwam er een andere fietser voorbij, met een korte groet. Zo gaat dat hier. Iedereen groet elkaar even, zonder te stoppen. Rond 12 uur heb ik gepauzeerd bij een klein café aan het water, midden in de polder. Ik heb koffie gedronken en mijn brood opgegeten, met uitzicht op de sloten en de weilanden. Een oudere man aan de tafel naast me vertelde dat hij hier al zijn hele leven woont. Hij zei dat de polder vroeger onder water stond, voordat de dijken en de molens er waren. Interessant om te horen, terwijl ik naar diezelfde molens keek. Na de pauze ben ik verder gefietst, langs een klein dorp met een oude kerktoren. Ik ben afgestapt en heb even rondgelopen. Alles was er stil. Een paar huizen, een kerk, een bakker die net zijn deur sloot. Ik heb een appelgebakje gekocht bij de bakker. Nog warm. Op een bankje bij de kerk heb ik het opgegeten. Met mijn fiets tegen de muur. Om 4 uur was ik terug thuis. Met rode wangen van de wind en de zon. Mijn benen waren moe, maar het voelde goed. Zo'n dag herinnert me eraan waarom ik van dit land houd. Ik heb lang gedoucht en daarna niets meer gedaan. Gewoon op de bank gezeten. Moe en tevreden. Morgen blijf ik thuis. Er wacht administratie.